Ergens in Nederland, waar goede buren nog goede vrienden zijn, wonen Dolf Hoeksteen en Arie Groenstrook naast elkaar. Hun vrouwen en kinderen zijn met vakantie op Ameland. En dus trachten Dolf en Arie intussen, zo goed en zo kwaad als het gaat, milieuvriendelijk huis te houden. Teliak presenteert Michiel Romeijn en John Buisman als Hoeksteen en Groenstrook. Goedemiddag, meneer Hoeksteen. Goedemiddag. Hallo, goedemiddag. We staan op de valreep van een goede middag en een mooie avond. Heeft u misschien een paar minuutjes tijd om een paar vragen te beantwoorden? U bent alleen, dus ik denk dat het niet over mijn zielenheil in het hiernamaals gaat. Ik ben een Ankatrice. Ah. En ik wilde u graag een paar vragen stellen over energieverbruik in uw huishouden. Oh, wat goed zeg. Ja, Marian Slager. Nou, Marian, kom binnen. Ik ben Dolf. Ik ga je even een handje geven. Ik geef je dit weer terug. Hallo, dag. Ga naar binnen, ja. Zo. Ga zitten, ja, nee. Ja, oh god, nee, ik kom net van mijn werk terug. Dus het is hier nog een grote beesten binnen, zou ik maar zeggen. Ja, zeg, enquêteren is natuurlijk heel belangrijk, hè, met al die huishoudens, al die elektrische apparatuur. Hè, over het broeikaseffect en die ozonlaag met die gaten en zo, hè, vandaag de dag. Ja, daar heb ik niet zoveel verstand van. Nee. Ik studeer namelijk nog. Oh ja. Ik verdien alleen maar een beetje bij met dat enquêteren. Ja. Kijk, het leuke vind ik dat je natuurlijk veel onderwerpen kan aansnijden. Dat je het veel te weten komt. Ja. En natuurlijk dan weer daardoor verschillende mensen ontmoeten. Ja, zo heb ik bijvoorbeeld wel geleerd dat je, als je heel zuinig met je energie omgaat, dat je de helft van je kosten bespaart. De helft? Doe maar. Ja. Kijk, als je de keren bij de ramen bijvoorbeeld opvult en de deuren sluit, dan hou je de warmte in huis. Nou, daar zullen we dan maar mee beginnen. Het vasthouden van de warmte bedoel ik. Zo. Zullen we maar beginnen? Ja. Voordat we beginnen moet ik u even vragen, wilt u anoniem blijven of mag ik uw naam opschrijven? Schrijf mijn naam maar op. Meneer Hoeksteen. Zeg maar Dolf. Ja? Wat is de grootte van uw gezin? God, is dat nou echt nodig? Ja, nou, dat staat hier. Pak een beet. 4 personen. 4. Zo. Zijn ze allemaal nog inwonend? Inwonend. Mijn vrouw is met de kinderen naar de camping op Ameland. Die staat op de camping met de kinderen. Dus Dolf heeft het rijk alleen, zou ik maar zeggen. Oh, wat leuk. Ja. Maakt u veel gebruik van elektrische apparatuur? Voordat we verder gaan, wil je wat drinken, Marjan? Oh, graag. Een glaasje mineraalwater. Een glaasje mineraalwater. Als je dat heeft. Ik zal even kijken of het er is. Of iets sterkers, een wijntje misschien, Marjan. Ga eens even kijken. Maar op jouw vraag terug te komen, Jan, elektrische apparatuur in een goed huwelijk maak je afspraken. Ik heb met mijn vrouw afgesproken zo min mogelijk, nou bijna dus geen elektrische apparatuur in ons huishouden toe te laten. Dus, nou, dat is nog een heel eind zoeken, hè, naar mineraalwater. Dat komt, ik heb het altijd in huis, maar dat is toch raar dat de werkster dat toch niet gehaald heeft. Dus dan wordt dan toch een wijntje, Marjan. Ja, anders neem ik dat wijntje. Dan zal ik even naar de kelder toe moeten.
Met het huis van Hoeksteen. Nee, meneer is er even niet. Heeft u nog een blikje? Ja, hij is even een wijntje aan het halen in de kelder. U spreekt met Marianne. Oh, daar heb je hem al. Ik geloof dat het uw vrouw is. Met Hoeksteen, Dol. Ja, dag schat. Ja, vrolijk. Nou, zeg, ik ben wel eens meer vrolijk. Zal ik u ook vast een glaasje inschenken? Ja, recht. Ja. Wat zeg je? Nee, schat. Nee, ik was mineraal. Was er niet, ik heb een wijntje gehaald uit de kelder, ja. Ja. Ja, natuurlijk ben ik vrolijk. Dat is de Anketrice. Is waarin Paul de verbinding verbroken. Zo, zijn ze even op tafel hier. Heeft u een afwasmachine? Doe geen moeite, ik zet de glazen er zo van in. Ik heb inderdaad een afwasmachine met zijn erfstukje en is altijd kapot. Doet het nooit eigenlijk. Ik moet hem ook eens eerder bij de boom zetten. Dus kan ik geen zetten? Ja, absoluut. Geen niet noemenswaardig. Heeft u een aardlekschakelaar? Wij hebben inderdaad ontzettend veel lekkage gehad, maar hoeveel lekkages moet je gehad hebben voordat je in aanmerking komt voor de schakelaar? Mag ik even in een meterkast kijken? Ja. Waar is het? Hier, achter. Oh, die deur? Daar? Snel even. Ja. Oh ja. Nee, nou gaan we het krijgen. Ik had hier toch een bos prei neergelegd. Verdomme. Al die spullen zijn gestolen. Jezus, er is een junk binnen geweest. En die zit nou natuurlijk zijn hele handel te versnijden. Met die voetprocetten van Dolf. God allemachtig. Maar gebruikt u dan helemaal geen elektrische apparatuur? Nou ja, sporadisch. Ja, natuurlijk een ijskast, een wasmachine enzovoort. Maar wat dat betreft heb je aan mij geen goeie, Marianne. Nee. Dus, geen mixers, nee. Processors, ik zou niet weten wat kijk het zou wat zijn. We meer hebben, vleesnijmachine, staafmix, nee. Messenslijper, groentehakker of elektrisch mes. Dat staat er allemaal op. Nee. En dan kruis ik het allemaal door. Nee, dat is toch allemaal onzin, ja. Dat is één grote nee. Dat is toch allemaal onzin. Ik hou nog persoonlijk het meeste van het... Het ouderwetse koken, gewoon met het mesje, dingetjes in de pan klaar. En voor de rest besteek ik liever mijn geld aan een goed boek, om zo maar te zeggen. Of een mooie actie voor het milieu. Als u eens wist hoeveel energieverspillende apparaten aan worden geschaft, zonder dat ze echt nodig zijn. Ja, ik zeg het altijd, de moderne mens is liever lui dan moe. Hè? Ah, die Dolf, weer thuis. Ah. Zo, ik begin maar gelijk met kokkerellen. Ja. Ja, dat is Arie Groenstrook, die komt me even helpen. We hebben de laatste tijd nog wel wat pech gehad, dus die... Groentesoepje maar, hè? Dan had ik voor vandaag eens gedacht aan een heldere prijssoep. Hè, want die afval van gisteren, die is mij heel slecht bevallen, Dolf. En nou weet ik dat jij ook gek bent op groenvoer. Dus daarom dacht ik van prei, dan zit ik bij Dolf helemaal oké, hè? Zo, kijk eens. Ja. Kijk eens. Wat doe je nu, man? Ja, koken, Arie, koken. Leuk ding trouwens, Arie. Meisje van je werk, ja, als de kat van huis. Hallo. Dit is Marianne's, Arie, hoe is het ook met Hallo. Meneer Hoeksteen, zijn al die apparaten van u? Ja, die apparaten, wat doen hier eigenlijk, Arie? Heb jij die apparaten in huis gehaald, Arie? Hè? Zorg jij dat die apparaten onmiddellijk mijn huis weer eens uitkomen? Oh, sorry, Dolf. Ja, ik zag ze staan en ik dacht dat is wat voor een man, Dolf. Nee, maar als het niet gelegen komt, dan gooi ik ze wel weer allemaal. Wat doet u nu? Ja, weggooien natuurlijk. Ja, maar dat is toch zonde? Dat moet toch naar het klein chemische... Dat is zonde. Ik kan ze ook wel gebruiken. Nou, maar lieve, daar valt toch wel een mouw aan te passen. Dolf, pak jij even die grote kartonnen doos voor mevrouw. Ja? En die afwasmachine ook? Tuurlijk, die is kapot! Die afwasmachine! Die afwasmachine is kapot! De afwasmachine die is kapot vorige week. Die een kleine aanrijding had.
Dan zul je Hermien hebben. Arie? Huh? Ja. Hallo, Hermien, ja. Ja, die is er nog steeds, ja, dank Catrice. Blijf je gezellig mee eten, Marjan? Nee, joh, er is prei genoeg, tuurlijk. Nee, schat, het is blijkbaar heel normaal dat Anne-Catrice blijft eten. Ja. Ja, die prikt even een vorkje mee. Hermien, schat. Zo, nou, ik zet deze spulletjes vast in de wagen, Marjan. Meneer Hoeksteen, bedankt voor het heerlijke eten. Maar ik zou je toch wegbrengen, Marjan. Oh, ik dacht dat meneer Aardie dat zou doen. Die heeft geen eens een rijbewijs. En heeft veel te veel bietensap in zijn bloed. Ach, Dolf, er is nog een klein plekje over op die achterbank. Pak jij even die foodprocessor, ja? Och, voetcompressor, voetcompressor. Ga je nu ook al weg? Voetcompressor? Ik doe het niet! Voetcompressor. Waar moet ik hem laten? Waar moet ik hem laten? Die gaat niet. Dolf! Kom nou, Marjan zit in de wagen. Die moet weg. Het is veel te laat. Ja, kom eraan. Wacht even. Mijn autosleutels kan ik niet vinden. Kijk eens, Dolf. Bijna vergeten, joh. Ah! Vuilen! Vuilen! Ik kom! Ik kom eraan, Marjan. De stofzuiger vergeten, hè? Hallo? Hé, hey, Hermien. Nee, Dolf die wipt net de deur uit, ja. Ja, met Marjan, ja. Nee, die zijn even weg met de wagen. Ja. Nee, dat moest wel met de wagen. Nee, hij zit stampersvol. Ja, complete uitzet. Ja. Ja, hij heeft er werkelijk alles meegegeven. Ja, de blender, de broodrooster, de citruspers, ja, oh, de stofzuiger, ja. Ja, nee, ik ben juist verschrikkelijk trots op hem. Ja, die verricht nu natuurlijk nu met Marjan een hele milieuvriendelijke daad. Hé? Nee, er is geen elektrische apparatuur meer in huis. Stofzuiger. Sapcentrifuge. En een staafmixer. Komt allemaal goed. Komt allemaal goed, Hermien. Hé? Gaan we gewoon lekker een nachtje slapen. Ja, allee. Dingen voorzien om dat weer goed te krijgen. Schatje. Oh. Gelukkig hebben we de elektrische deken nog, Hermien. Mijn voetcompressor.